Het is tijd voor het vaste onderdeel van Dree Peters, Banken met Dree. Dree is weer ergens in Midden-Limburg en spreekt vandaag met een geel hesje volgens mij. Dree, waar ben je ergens? Ik ben vandaag op de Donderberg. Ik heb een afspraak gemaakt met Emus die in Remeun actief is voor de gele hesjes. En daar ga ik nu mee spreken, want dat is natuurlijk wel heel erg actueel. De gele hesjes. Het begon in Frankrijk enorm. Sloeg over naar België, maar ook Nederland heeft gele hesjes. En Kevin van Montfort is een van de mensen die in Midden-Limburg een beetje de gele hesjes vertegenwoordigt. Dat klopt, Kevin? Ja, dat klopt. Ja. Maar nou, ik heb die pamflet gezien en er staan zo'n 23 punten op. Daar zou ik er zo 17 van kunnen omarmen. Er staan zeker dingen op van de mensen die het allemaal helemaal meug zijn. En nu moet ik zeggen, in België gaan ze heel erg agressief aan de gang. Is zelfs helaas in Emus met een gele hesje doodgereden. In Nederland is het allemaal passief of niet? Of wie zit dat? Ja, in Nederland willen we het niet zo hebben zoals in Parijs, zeg maar. We willen het sowieso netjes haaien op een vreedzame manier. Waar het oog is, in de media zien we voornamelijk het geweld. Maar dat is eigenlijk een kleine groep die het meer of minder een beetje verpest. Want en die duizenden mensen die gewoon vreedzaam door de straten lopen of flyeren. Dat zie je natuurlijk minder in de media, dus een sensatie eigenlijk. Voor de media ook niet interessant. Voor de media interessant om de sensatie naar buiten te brengen. Maar als er duizend mensen ergens vreedzaam zitten te protesteren, dat zie ze dus niet. Nee. Maar wie wil ze dat voorkomen dat zich een paar hooligans weer gaan aansluiten? Eigenlijk niet. Eigenlijk is het eigenlijk een beetje de taak van iedereen die een geel hesje aan heeft om er een beetje op toe te zien en dommel in gesprek te gaan om te zeggen van wil het op een vreedzame manier, want toch komt ze uiteindelijk ook het vers met. Maar de beste manier, de meest vreedzame manier, Kevin, is toch als we 20 maart moeten gaan stemmen. Om ze een keer allemaal te zeggen van ja, we stemmen wel, we moeten wel gaan stemmen, want het kiesrecht moet je nodig hebben. Maar dat vooral niet op een van die partijen die door in Den Haag zitten. Dat is eigenlijk zo, de stem van de mensen wordt eigenlijk nummer 8 gehoord. Het zijn eigenlijk mijn persoonlijke mening over politiek in Den Haag is eigenlijk, ze zijn er voornamelijk voor de grote bedrijven, voor de multinationals. En de rekening wordt eigenlijk een beetje naar het volk doorgeschoven eigenlijk. En dat zijn ook dingen die eigenlijk wel een beetje anders zo moeten eigenlijk. We vinden het nummer 8 een democratie eigenlijk. Je kunt wel stemmen, maar toch als naar de mensen kijkt, er is heel veel ontevredenheid. En er werden wel verkiezingsbeloftes gemaakt, maar die komen ze niet echt na. Hoeveel mensen moet ik tellen zo in Limburg? Hoeveel durven zich dat gele hesje aan te doen, behalve als ze pech hebben met een auto? Dat zoek ik moeilijk in te durven schatten, want op het moment is het heel, het is een volksbeweging en op het moment ziet het echt als paddenstoel eigenlijk uit de grond eigenlijk door heel Nederland. Want dagelijks. Want je vertegenwoordigt heel Nederland en www.nederland is boos.nl. Ja. Maar dan volg ik me eigenlijk aan. We hebben hier net met een paar lui gesproken en iedereen zei ja, fijn dat die gele hesjes er zijn, maar dat vroeg je toe al direct. Waarom weet je dat niet of niet? Toen schenkt hij dan zo'n gele hesje sleutel langer. Ja, dus het is er nog niet echt doorgedrongen dat het in Nederland ook speelt. Gewoon weinig mensen weten het. Maar bijvoorbeeld wat ik merk, ik ben nu toe 2 keer in Maastricht met geweest. Met een wandeling of een mars. En soort reacties wat ik kreeg van mensen zijn eigenlijk heel positief. Bijvoorbeeld een gepensioneerd stel wat met een hesje aan de raam zit te zwijgen. Of gewoon, ik kreeg heel veel positieve reacties op. Ja. Zijn dat niet die mensen die achter de raam blijven zitten, achter die geraniums? Maar die moeten met die metlopen. Eigenlijk wel, ja. Eigenlijk wel, ja. Als je het wilt veranderen. Ik bedoel, het moet niet zo zijn wie in Parijs of wie net over de Pearly, maar het moet wel. Er moet wel massa komen, want met 150 of 200 demonstranten breken ze niet veel. Hè? Nee, dat klopt. Ja. En daar hebben ze vertrouwen in. Jawel, daar heb ik zeker wel vertrouwen in.
Ja, want wij zien al jaren dat mensen heel veel klagen. En ik denk dat heel veel mensen gewoon een beetje op dit moment toch wel hebben zitten te wachten. En dat mensen bliezen dat er eindelijk eens gaat gebeuren eigenlijk van hoe het volgoed. Ja, van duim me gewoon, want we zijn een hele jonge gast. Ja, best hoe? Ik ben 29 jaar. 29 jaar en toen kom je nu al eigenlijk op voor een hele grote doelgroep. Ja, en ik heb dan ook eigenlijk als aanzicht van, stel je nou eens voor, ik ga morgen weer naar Maastricht. Ik zoek toevallig bij mij thuis liggen. Een geel muts, het is weer het hartstikke koud. Dus zet ik die geel muts op als het keier is. En dan, als we dan op de televisie kijken, dan loopt er een met een geel muts rond. Is dit Kevin van Montfort uit Remun, uit Azerooi geloof ik. Of nee, het Molenbroek, waar komt ze vanaf? Goed jong, ik vind het geweldig dat zo'n jonge vent toch het zich oppakt voor een hele grote groep. Want het zijn toch een hele hoop mensen in Nederland die ontevreden zijn. En op een of andere manier moet het protest toch gehoord worden. Maar door het netjes, blijf het netjes doen. Dat er geen ongelukken gebeuren, want dus als maar toevallig onder de wielen komen, heet dat dan. Hè? En dan is degene die onder de wielen komt, is het slachtoffer, maar degene die toevallig tegen de gaan gereden heeft, zullen we toevallig tussen aanhalingstekens de mama's bewijzen dat er het niet met opzet gedaan heeft. En dat is heel triest, heel triest. Probeer dat te voorkomen. Ja. Kevin, veel succes. Toi. Ja, beste Lu, dat was Kevin van Montfort, de gele hesjes in Midden-Limburg. Die een beetje vanuit Maastricht gestuurd werden. Mogen zeggen, maar we kunnen in heel Limburg via TV11 de gele hesjes promoten. Het zal nuttig zijn, want het is niet voor niks. Dan heel veel mensen in het land zich ergeren over dingen die op dit moment gebeuren. Het zijn voor u misschien andere dingen als voor mij. En iedereen heeft zijn eigen probleem. Maar waar je zeker geen probleem hoeft te hebben, is nou het kijken naar TV11. En die vind je hier op kanaal 46 of 48. Want TV11, dat doen ze niet zelf. Volgende week zijn we weer in een heel andere sfeer. Dan gaan we nou, een concert promoten. Dus zeggen, doe de volgende week weer bij Banken met 3.